Hey allemaal en welkom bij een gloednieuwe Mytopia aflevering waarbij ik vandaag iets anders ga doen. Dat heb ik 2 jaar geleden een keer gedaan. Wij gaan vandaag Lotto Weekend Miljonair spelen. Je kan geen miljoen winnen, want dat zou een beetje heel gebroken zijn, maar wel 100.000 euro. Wat gelijk staat aan 1 miljoen oud geld. Daarom konden we het vroeger wel doen en nu niet. We hebben vandaag een hele mooie deelnemer en dat is Thomas, oftewel Healer Thomas. Hoofdstad Mytopia, wat kunnen we nog meer over jou vertellen, Thomas? Ik ben een oud speler vanaf rond Cutrexia tijden. Kijk. 17 jaar, namens Thomas. En dat was denk ik wel. Ja, en we hadden het er net ook al over. Je hebt nog nooit 100.000 euro op je bankrekening gehad, volgens mij. Nee, dat klopt. Dat maakt het wel extra leuk natuurlijk. Ik heb zelf 1360 euro. Hoeveel heb jij nu? 9400. Oh, dat is een mooie start. Nou, we gaan eens even kijken of we dat omhoog kunnen krijgen. De eerste vraag, die begint voor 500 euro. Ze zijn altijd multiple choice vragen. En ik denk dat we er gewoon maar lekker mee gaan beginnen. Je hebt 2 hulplijnen. De allereerste hulplijn die zit onder ons momenteel. Dat is je maat, dat is Jurian. Die mag jou in een minuutje tijd helpen met het beantwoorden van jouw vraag. En de tweede hulplijn is eigenlijk het tegenovergestelde van verdubbelen. Dus halveren. Daarmee haal ik 2 antwoorden weg. Okay. Dus dan heb je nog maar 2 keuzes. En dat maakt het een heel stuk makkelijker. Ben jij klaar voor de allereerste vraag? Ja. Thomas, in welke stad heeft ooit een 60 meter hoog Knolpower logo gestaan? Is dat antwoord A, Cutrexia? Antwoord B, Cosmopolitan? Antwoord C, Rolandia? Of antwoord D, Mytopia? Heb je een idee? Ja, Cosmopolitan. Dat weet je gewoon nu al. Je gaat gewoon gelijk, bam, je denkt niet van we maken het spannend voor de video of zo. Thomas, we gaan gewoon gelijk antwoorden. Oké, B, waarom? Waar stond die? Weet je dat zo? Volgens mij was ik weet niet waar, want dat is zoveel veranderd, maar in ieder geval het was zo'n bakstenen gebouw, zo'n Brits gebouw. Jemig, je weet het inderdaad. Dat was het gebouw links van de oude FBI. Daar stond inderdaad een Knolpower logo van 60 blokken hoog. Gefeliciteerd, je hebt 500 euro. Nou moet ik ook elke vraag gaan vragen. Uiteraard moet je pas antwoord geven als je de volgende vraag gehoord hebt hoor. Maar of je verder wil spelen. Je mag ten alle tijden zeggen stop, ik pak maar 500 euro. Want zodra je de volgende vraag fout beantwoordt ben je alles kwijt, Thomas. Je kent het principe, hè? Ja, ik ken het. Oké. Okay. Voor de 1000 euro, want we verdubbelen hem. Wie was de loco-burgemeester van Cutrexia onder Dropveter? Was dat A, Nino? B, Enver? C, Sasha? Of D, Damien? En nou moet je nadenken, heb ik al door. Ja. Je hebt gespeeld vanaf de Cutrexia-tijd. Speelde je ook, vanaf de eerste week. Speelde je ook in Cutrexia veel, of niet? Ja, dat wel, ja. Oké, nou dan weet je dat de allereerste burgemeester was. Top Peter. De allereerste burgemeester was? Oh ja, dat was Cutrex. Dus zou die daarna loco-burgemeester geweest zijn? Nee. Nee, dus die kun je op zich, Nino kun je al weghalen, antwoord A. Kijk, ik help je te veel. Ik moet mijn mond dicht houden. Ja. Welke waren de antwoorden? Daarna hebben we nog Enver, Sasha of Damien. Ik denk Sasha. Waarom? Want nogmaals, je mag ook zeggen, ik weet het niet zeker. Ik heb een hulplijn, kun je inschakelen. Je kan zeggen, ik stop, want ik weet het niet zeker. Kom maar op met mijn 500 euro. Je kan niet meer terug, hè? Als je eenmaal zegt, dit is beantwoord. Wil ik even waarschuwen. Waarom Sasha? Video's, zei je? Ja, volgens mij jouw video's. Jij bent daar wel een paar keer toen langs geweest, rond die tijd. Oké. Okay. En volgens mij was dat toen in Sasha's kantoor, in de gemeente. Jij zegt antwoord C, dat is definitief Sasha. Ja. Gefeliciteerd, je hebt de 1000 euro ook gewonnen. Dat heb je goed onthouden. Heb jij letterlijk alle 8-900 video's allemaal bekeken? Ik denk dat ik van de 8-900 dat ik er minimaal 700 heb. Oh my god. Goed. Dan gaan we gelijk naar de volgende vraag toe. Daarbij is video's kijken belangrijker dan spelen. Want dit gebeurde voordat jij op de server kwam. Okay. Voor 2500 euro. Welke speler had de allereerste kill ooit op Mytopia op zijn naam? Is dat A, Chunker? B, dus David? C, Danny? Of D, Marnik? Dit is een hele lastige vraag.
Welke speler had de eerste kill? Thomas, zeg wat. Ik ben, word helemaal nerveus als je dit zegt. Ik denk dat ik hier een hulplijn ga invoeren, de halveren. De halveren, dat ga je bij vraag 3 al doen, dat weet je heel zeker. Ja. Want die heb je maar één keer, hè? Dan kun je hem daarna niet meer gebruiken. Ik denk dat ik te twijfelen. Ja, het is jouw spel, het is jouw geld. Je mag ook als je niet, ja, sowieso je hulplijnen gebruiken, dat snap ik. Maar je hebt dat. Je hebt al 1000 euro heb je in de pocket. En je speelt maar voor 2,5. Dus denk erom, je kan nog heel veel verder gaan natuurlijk. Ja, dat snap ik. Dan zul je balen dat je al je hulplijnen gebruikt hebt als je straks bij de 100.000 zit. Ja, maar als ik nu deze al fout heb... Dan heb je helemaal geen kans op 100.000. Hé, Thomas, we snappen elkaar. Waar gaat je... Dat telt niet als antwoord. Waar gaat je gevoel naar uit? Of heb je echt geen idee? Dat is zelf niet als antwoord. De speler met de eerste kill op zijn naam. Chunker, dus David, Danny of Marnik. Ringt er een belletje? Heb je zoiets van, dat zal die toch zijn? Of zijn, is er in ieder geval eentje waarvan... Hey, je moet nooit zeggen welke je denkt dat het niet is, want dan haal ik die weg natuurlijk. Je gaat halveren, begrijp ik. Ja. Oké, heel goed. Dan haal ik antwoord A en B weg, Chunker en dus David. Het gaat dus tussen Danny en Marnik. En je mag mij ook vragen stellen om specifieker te zijn. Danny, wat is zijn in-game naam? Kijk. Laat ik het zo zeggen, het is niet Danny 026. Dacht ik al, ja. Het is onze allereerste politieagent. Die we ooit hebben gehad. Precies een username ben ik even verschuldigd, maar het is een jongetje. Danny Games nog wat. Jongetje van 13 sorry. Jaar, inderdaad, ja. Of Marnik. Ik denk. Danny Games. Danny Games, voor 2.500 euro is dat je antwoord. Je hebt dus de kans om 1000 euro kwijt te raken. Je hebt, je laat een hulplijn laat je liggen. Jij gaat ervoor. Voor iets waar je niet zeker van weet. Ja. Welke speler had de eerste kill ooit op Mindtopia op zijn naam? Het juiste antwoord is C. Danny. Oh. Politieagent, toen deden wapenstokken nog damage. En hij was zo boos op iemand. En jij speelt het slim. En je hebt best wel heel erg veel kennis. Ben jij klaar voor de vraag voor 5000 euro? Ja, dat ben ik. Wat was de eerste grote baan voor 5000 euro van Eagle Shooter? Was dat A, local burgemeester? B, FBI director? C, CEO inkoop? Of D, korpschef? Alex Eagle Shooter. Daar was je bij, waarschijnlijk. Want ook die speelde redelijk vanaf het begin. Ja, goede vraag. Ken je hem? Heb je hem ooit gezien? Ik weet wie het is. Oké. Maar... Weet je, welke stad zat hij meestal? Ik ga je een klein beetje helpen, zonder echt wat te zeggen. Volgens mij Utrecht, ja. Maar... Weet ik niet zeker. Wat was het sowieso niet? Zijn er bijvoorbeeld... Het speelde zich allemaal af... Eerste half jaar na... nadat we live zijn gegaan. Ja. Dus zijn er sowieso dingen waarvan je weet... Daarvan weet ik zeker dat het hem niet was. Welke waren de antwoorden? We hebben Eagle Shooter, zijn grootste baan. Eerste grote baan. Local burgemeester, FBI director... CEO inkoop of korpschef? Volgens mij is de inkoop het niet... Weet je ook wie er op de inkoop zat dan? Want dat maakt natuurlijk wel... Dat is wel makkelijk als je dat weet. Dat was... Oh, wie was dat? Zal ik het makkelijker maken en vertellen over welke stad het allemaal gaat? Ja. Ik denk dat als ik FBI director zeg... Dan weet je over welke stad al deze functies gaan. Pas van. Oké. Dan heb ik jou redelijk wat geholpen, denk ik. Kijk. CEO inkoop. Daar waren we gebleven. Dat was hem niet, zei hij. Het helpt zoveel meer als je weet wie het wel waren. Want dan ga je vanzelf de mensen op de juiste plek zetten. Maar misschien was hij wel CEO in Kelp. Loop ik nou gigantisch mijn geld hier te besparen door jou te vernaaien. Ik heb Cosmopot en de Incomptals. En je snapt dat je zelf niet mag googlen en zo, hè, nu? Nee, dat ben ik niet. Oké, goed. Ik heb mijn handen van mijn toetsen. Top, hou ik van. Dit gewoon even na te denken van wie zat, waar zat de inkoop, dan misschien kan ik erop komen. Ja. Korpschef, weet je ook niet wie het was? Korpschef was volgens mij... Is Eagle Shooter ooit iets geweest bij justitie? Kun je misschien daarmee beginnen? Ja. Oké, dat maakt het niet makkelijker.
Dan er alsnog twee zijn. FBI of korpschef. Oh, je zit te kiezen tussen die twee? Ik denk het wel. Oké. Okay. Want hij is volgens mij is hij zelfs een minister geweest of iets daar in die richting. Ik ga denk ik voor directeur FBI. Weet je dat heel zeker? Want je, ja. wat je kan op een gegeven moment niet meer terug. Je hebt zelfs nog een hulplijn over, als je het niet zeker weet. Want ik heb het idee dat je geen van de antwoorden echt weet. En je hebt ook geen namen, zeg maar. Dan denk ik dat ik mijn hulplijn wel weer. Ja, ik wil je niet pushen, want ik bedoel, die hulplijn kan straks van gouden waarde zijn natuurlijk. Maar ja, weet je? Ja. Hulplijn doen? Ja, doe maar. Oké, dan gaan we je maatje er even bij halen. En die is alweer weggemoved. Die heette Elmo. En Elmo is niet on... Oh jawel, daar is hij. Ja. Zo. Nou, daar hebben we Jurian, jouw hulplijn. Die mag wel googlen en op dingen opzoeken. De tijd gaat lopen zodra ik de vraag stel, Jurian. Voor alle duidelijkheid, okay. jouw collega die is momenteel bezig voor een vraag van €5.000. We zijn zo redelijk ver. En jij bent de allerlaatste hulplijn. De vraag was, wat was de eerste grote baan van Alex Eagle Shooter? Was dat A, loco-burgemeester, B, FBI-director, C, CEO inkoop of D, korpschef? Ik kan de vraag herhalen zo vaak je wil. Oeh, dat is niet een antwoord die jij had gegeven, Thomas. Jij had het over FBI-director. Wat zei je? Loco-burgemeester. Van welke stad? Cosmopolitan. Ik geloof hem, want hij is wethouder geweest daar. Dus. Zo. Gaan we voor die vraag? We gaan voor local burgemeester Cosmopolitan. Of local burgemeester. Nou, het is absoluut niet het antwoord die jij gegeven had. Want je had te kiezen tussen korpschef en FBI director. Ja. Maar je mag Jurian bedanken, want dankzij jou zit je op €5.000. Het was inderdaad de local burgemeester van Cosmopolitan. Dat was de eerste grote baan. Onder welke burgemeester, Jurian? Dat was rot, joh. Helemaal goed. Jij had gewoon mee moeten doen. Ik wil jou bedanken. Jij mag lieven. Goed, Thomas. Daar kom je maar even goed mee weg. Yeah. Alleen, je zit nu wel in een heel erg nare situatie. Je hebt geen enkele hulplijn meer. En behalve mijn subtiele hints af en toe, kun je eigenlijk helemaal niks. We gaan naar de volgende vraag. En nadat je de vraag hoort, mag je zeggen, ik neem €5.000 mee. Ik ga geen risico nemen. Okay. Het draait niet om de eer van het kunnen halen. Het gaat om je pure, keiharde munten. En de vraag luidt voor €10.000. Wat was het eerste mega hoge gebouw gebouwd en gekocht door spelers? Luister goed naar de vraagstelling. Ik ga hem nog één keer voorlezen. Wat was het eerste mega hoge gebouw gebouwd en gekocht door spelers? Was dat A, het DDG-gebouw in Mytopia? Was dat B, Time Walk Office? C, Small Tower in Mytopia? Of D, Walmart gebouw. Stel je op dat moment ook als twee? Dat is de vraag. Alleen dat, daar stel je me wel een flinke vraag. Ik ga de vraag nog één keer voorlezen. Ja. Wat was het eerste mega hoge gebouw gebouwd en gekocht door spelers? A, het DDG gebouw. B, Time Walk Office. C, Small Tower of D, het Walmart gebouw. En je wil weten of ik als speler tel. Ja. Nou, ik ben een eigenaar, toch? Ik ben staf, volgens mij. Ja, dat is waar. Dat is Time Walk Office, Walmart. En... Ik ga de precieze vraag ga ik nog even een keertje hier achterlaten. In de chat. Kan niet missen. En met mega hoog, zal ik even vertalen voor je, bedoelen we uiteraard een gebouw wat een stuk hoger is dan alle gebouwen eromheen, zeg maar, op dat moment. Ja, dat snap ik. Die gebouwd zijn, die van spelers zijn. Dus je hoeft het niet, je hoeft het niet te vergelijken. Waar heb je de antwoord? Natuurlijk, dat was, die kan ik ook wel even intieven. Hoppakee. Dit zijn je antwoorden. A, het DDG-gebouw. B, Time Walk Office. C, Small Tower. Of D, het Walmart gebouw. Small Tower, dat is de Blue Street Building. Of niet? De grote dat er nu steeds staat. Ja.
Gaan er belletjes af bij jou momenteel, of niet? Ja, ik denk het wel. Want ik denk het Walmart-gebouw. Ik kan en ga je nu niet meer helpen, want het begint echt aan mijn portemonnee te knagen natuurlijk. DDG-gebouw niet, Timehawk Office niet, Small Tower niet. Dat was de eerste, maar dat was door jou, dus de staf. Door mijn eigen... Ja, gebouwd, betaald. Gemaakt, zo van. Door een speler. Luister, kijk nou goed naar die vraag, wat ik al zei. Spelers, meervoud. Ja, ja, ja. Dus ik val inderdaad af. Ja, antwoord is... Antwoord? D. Walmart. Voor 10.000 euro het eerste mega hoog gebouw gebouwd en gekocht door spelers. Verreweg niet het hoogste gebouw uit de game. Sterker nog, er stonden meerdere torens omheen die groter waren, maar die waren gemaakt door de server of door staf. Het was inderdaad het Walmart gebouw van Weske 04 en zijn maatjes. Je hebt 10.000 euro. Holy shit. Ik weet zeker dat de Small Tower, dat die een stuk later is gekomen. En die is lager dan mijn gebouw, dus dat sowieso zou dat niet het hoogste gebouw moeten zijn inderdaad. Goed, wat weet jij zoal van kleding? Kleuren of prijzen? Van alles en nog wat. We gaan namelijk naar de vraag voor 20.000 euro. Hierna komen er maar twee vragen en dan ben je er. En daar gaan we. Welke kleding zet je in Season 2 is nooit volledig in de inkoop gegaan? Is dat A, blauw, B, donkerrood, C, donkergrijs of D, grijs? Even denken. Je hebt momenteel 10.000 euro, daar mag je mee naar huis gaan als je dat wil. Als je het een hele moeilijke vraag vindt. Maar gaat er een belletje rinkelen? Heb je een idee? Ja, ik denk donkerrood. Maar ja. Hier rondkijken. Nee, die hangt hier denk ik niet. Purple. Ja, niet de hele oude. Midnight Eclipse. Brandweer. Deep Red. Ja, we staan hier toevallig wel op een hele mooie plek daarvoor. Ja, wat hangt daar boven, jongens? Wat is... Lange speciale kring. Ik ben hier wel eens binnen geweest. Oeh, maar moet je hier eens even kijken. Hadden we nou dat Cutraxia Museum nog maar, hè? Ja, dat was perfect geweest op dit moment. Rood, oranje, geel, groen, blauw, paars, zwart, wit. Deze persoon heeft... Van wie is dit, joh? I think. Oh, Joost. Ja, maar je gaat het antwoord inderdaad toevallig niet vinden, inderdaad. Nee, daarom. Durf je de vraag aan? Of zeg je van... Ik heb echt geen idee. Ja, ik zit... Probeer terug te denken aan Cutraxia. Daar heb je veel rondgelopen. Daar hadden we op een gegeven moment een museum. Ja, dat weet ik. Ah, oké. Okay. Er was ook één setje wat apart stond in het hoekje. Dat had een reden. Maar weet je nog wat daar hing? Oh, had je nou maar je hulplijn? Dan kon je zeggen, zoek het Cutraxia Museum op. Dit is echt heel erg zuur. Zeker waar. Welke zijn het sowieso niet? Laten we even wat gaan elimineren. Wat waren de antwoorden nog een keer? Dat is blauw, donkerrood, donkergrijs of grijs. Zit er een kleur in die niet in seizoen 2 zit, bijvoorbeeld? Volgens mij zit... donkergrijs niet in seizoen 2. Oké. Okay. Denken. Oh, is het lastig. Dit is zeker lastig. En vooral omdat je nu 10.000 hebt, maar je kan het gewoon verdubbelen als je nou alleen maar even dat goede antwoord geeft. Ja. Daarom is het zo lastig hieraan. Ja. Wat maak je ervan? Ga je door? Ja. Ga je stoppen? Of niet? Ik wil door. Je wil door. Nou, dan zul je dus eigenlijk al een soort van moeten gokken. Wat je net deed, elimineren waarvan je denkt dat zit er niet in. Tot je er 2 of 3 overhoudt en dan een keuze maken. Want ja, ik kan je hier voor de rest ook niet mee helpen verder. Mag ik nog 1 keer de vraag? Tuurlijk. Welk kledingsetje in Season 2 is nooit volledig in de inkoop gegaan? Sterker nog, die zijn we gewoon vergeten eigenlijk. Dus die hing wel in het museum. Om een idee te geven, het helmpje is een paar keer in de game gekomen. De boots een paar keer. Maar de non-enchanted variant van de chestplate en de leggings is dus totaal niet. Het gaat om blauw, donkerrood, donkergrijs of grijs. Ja, een hele andere koersen. Ik ga voor blauw. Hoezo dat?
Ik zou het niet weten. Het is gewoon pure gok, maar ik wil het toch proberen. Jij gaat nu 10.000 euro op een spel zetten om het te verdubbelen naar 20.000 met iets waarvan je echt een pure gok? Ja. Weet je het heel zeker? Want je hebt 10.000 euro. Zeker. Nou, je weet het helemaal niet zeker eigenlijk. Ja, ik weet zeker dat ik zo ga gokken. Oké. Okay. Ik weet niet zeker wat het antwoord is. Ja, we hebben nog een bezoeker. Je mag rondlopen hoor. Ja. Wij gaan kijken of je antwoord goed is. Welke kledingsetje in Season 2 is nooit volledig in de inkoop gegaan? Het goede antwoord hiervan is niet donkergrijs. Het goede antwoord hiervan is ook niet gewoon grijs, want die zat niet eens in het seizoen. Donkerrood of blauw? Je dacht zelf donkerrood. En toen in één keer zei je blauw. Een puur gok. Het goede antwoord is blauw. Je hebt de 20.000 euro in de pocket en je kan nu heel relaxed doorgaan voor de 50.000 euro. Oh. Of gewoon 20.000 euro cashen, dan kun je een huis verkopen, Pik. Supergoed. Ja. We gaan naar de volgende en de ene laatste vraag. En dit is een beetje... Dit is, ja, ze zijn lastig. De laatste twee zijn wel lastig. Je vroeg, worden de vragen moeilijk? Ik zei, nee. Maar tot nu toe ligt het niveau een beetje gelijk. Alleen je hebt geen hulplijnen meer, wat het moeilijk maakt. Gaan ik we dan? Ik mocht nog stoppen, ook uit de vraag al gehoord. Zeker weten, ja. Okay. Hoe ver lag de Cutraxia Spaan, oftewel dat grotje, af van de ingang van het gemeentehuis? Is dat antwoord A, 132 blokken? Is dat antwoord B, 187 blokken? Antwoord C, 217 blokken? En antwoord D, 318 blokken? Ik ga vanuit het eventjes... Vanuit de grot staat gemeentehuis, hè? Ja, vanaf de grot, zeg maar, eigenlijk de porteltjes tot aan de ingang van het gemeentehuis. Om hoeveel blokken gaat dat? En ik heb ze in de chat gezet voor je. Om een klein beetje te kunnen helpen. Hier had je halvering moeten hebben. Of je hulplijnen. Zeker waar. Maar ja, niemand kan in een minuut tijd een bouwserver van Cutraxia vinden en kijken. En al die fake servers kun je ook niet op inloggen. Want die hebben allemaal een heel andere map inderdaad. Ja, wat maak je ervan? Gokken, wat zegt je gevoel? Want je hoeft nog geen antwoord te geven. Je kan in ieder geval een beetje gaan nadenken. Je weet, je hebt 20.000 euro in de pocket. Mijn gevoel is 217. Omdat A te weinig is en D veel te veel. Maar dan, ja. en dan B en B en C. Kan allebei dus zijn. Oké. Okay. Dat is omdat het is ook niet zo'n heel groot verschil B en C. Dat is lastiger. Mm. Maar tussen A en B zit ook niet zo heel veel verschil. Alleen tussen C en D zit echt heel veel. Blokken. Ja, ja, ja. En bij daar is maar 30. Ja. Die andere is wel 100. Dus. Ja. Dan heb je enig idee hoe ver het was. Ja. Moeilijk. Ja, ongeveer wel. Maar in één rechte lijn, gok ik, hè? Het is in één rechte lijn. Sterker nog, het scheelt echt maar 4-5 blokken naar rechts, zeg maar. En dan is het ook een rechte lijn. Ja, dat weet ik. Het was echt een klein straatje. Ja, ja, ja. Eerst soort van die zandpaden. Hey, Thomas, je hebt 20.000 euro. Ga je een risico nemen of niet? Want je weet het dus niet. Of zeg ja, je van, we gaan ik gewoon denk spelen? Dat ik wel weet. Echt waar? Ik gewoon spelen. Hoe weet je dit? Dit zijn ik vragen. Ik heb zo vaak gelopen. Ik heb het nooit echt op gelet, maar het is... Ga je dit echt proberen? Oké, okay, wat is je antwoord? Dan wil ik het ook weten ook. Mag je het eerst zeggen en dan is het nog niet definitief. Ik ben gewoon benieuwd. Wat ga je antwoorden? Ik denk B. Je denkt B. Oké, okay, en net zei je nog C. Ja, maar ik zit ook zo'n beetje in mijn hoofd. Oh my god, je hebt geen idee. Wat kun je met 20.000 euro allemaal wel niet doen morgen? Heel veel. Maar met 50.000 euro kun je een nieuwe auto kopen. Dat is zeker waar. Oké, ik ga het gewoon vragen. Thomas, hoe ver lag de Cutraxia span af van de ingang van het gemeentehuis? Antwoord A, 132. Antwoord B, 187. Antwoord C, 217. Of antwoord D, 318. Als je antwoord geeft, speel je en riskeer je 20.000 euro. Wat ga je doen? Thomas, leef je nog? Hallo? Thomas? Thomas? Is hij gestorven van de spanning of heeft hij gewoon slecht bereik?
En hij is even van 10 speak af. Wij zijn er zo weer. Goed, mensen, Thomas is er weer. En op wat voor moment besluit jij om in één keer te disconnecten, Thomas? Een heel spannend moment. Goed. Hoe ver lag de contractie span af van de ingang gemeentehuis? A, 132. B, 187. C, 217, wat je eerste antwoord was. En D, 318 bloks. Net op het moment dat ik tegen je zei, als je nu antwoord geeft, zie ik het als een antwoord en kun je niet meer terug. En ben je 20.000 euro kwijt voor de vraag of 50.000, disconnecte jij. En je bent van C naar B gegaan. Ga me nou niet vertellen dat er denk ik A of D is. Is B, gok ik. Maar, oké, je hebt antwoord B gegeven. Oh, ja. Waarom? B staat vast. Ja. Je gaat echt spelen. Ik ga echt spelen. Oké, waarom? Waarom denk je dat het 187 blokken is? Want je zegt, ik heb dat vaak gelopen. Is dat je gevoel? Het is echt een heel sterk gevoel in mijn buik. De contractiespan, die lag niet 318 blokken van de gemeentehuis af. Dat weet ik zeker, ja. Hij lag ook niet 132 blokken, antwoord A, ervan af. Dan zat ze dichtbij. Dus je zat met B en C, zat je goed. En je hebt een hele mooie run gehad. Maar helaas was het antwoord B. En moet je nu de finale ronde spelen. Oh my god, ik schrok echt. Je hebt 50.000 euro op dit moment. Doe een sprongetje. Kom op, vrolijk. Hup, ja, precies. En we gaan kijken in ieder geval wat de allerlaatste vraag voor 100.000 euro is. Volgens sommigen, want ik heb de vragen laten zien aan mensen, staf, is het makkelijker, maar je moet het weten. Je moet me net weten, ja, dat is bij de meeste vragen. En je wil hem zeker graag even horen op dit moment. Ik kan hem heel graag horen. Luister goed. In welke Mindtopia-stad heeft nooit lava gelegen waar je daadwerkelijk dood in kon gaan? Is dat antwoord A, Industrial? B, Cutraxia? C, Woodsprings? Of D, de Kaap? Denk goed na. En ik ga je de vraag, omdat het zo'n belangrijke vraag is, eigenlijk ja, de laatste voor 100k. De vraag komt hier. En omdat er nog mensen meekijken die misschien per ongeluk uit zichzelf heel graag willen helpen, gooi ik je hem even in de message, de multiple gok. Je hebt 50.000 euro. Hè? Dit is echt dat moment waarvan je zegt, Jesus jongens, gaan we met vuur spelen? Ha, lava. Of heb je een idee? Zijn er steden waarvan je zeker weet dat er bijvoorbeeld lava was waar je dood in kon gaan? Ja, dat is Woodsprings. Daar kon je sowieso... Hè? Ja, toen wat, ja, zoals W6 Woodsprings, het heeft beide plekken gelegen. Ja. Dat meertje, bedoel je? Ja, dat meertje en... Midden op straat in Woodsprings, rond het einde. Maar dan? Industrial, Cutraxia en de Kaap. Ja, Industrial ben ik bijna nooit geweest. Toen was ik nog geen hoog genoeg zone. Oké. Voor dat. En toen het helemaal weg was, ben ik de eigenlijk pas geworden zone 2. Even in mijn hoofd de mappen door mijn hoofd in te scannen. Ja, dat snap ik. Dat snap ik. Dus jij sluit eigenlijk C al uit. C, ja. C is gewoon een dikke vette nee, want daar weet je zeker dat het er was. Ja, dat klopt. Oké. Okay. Maar vind je het dan niet raar dat in twee van de volgende drie steden, mits je correct hebt, wat ik zeg niet dat je correct hebt, maar dat in Industrial en de Kaap bijvoorbeeld, of in Cutraxia en de Kaap, of Industrial en Cutraxia, dat er dus blijkbaar lava heeft gelegen waar je letterlijk dood in kon gaan. Ja, dat is wel vreemd, want... Nooit gezien. Cutraxia, volgens mij wel, dat was toen met een quest. Ergens in de grot, maar... Als je dat gezien hebt, dan... Kun je die afstrepen? Dan zitten we tussen Industrial en de Kaap. Ja, ik probeer hem een beetje te sturen, maar misschien is het wel Cutraxia en Woodsprings, hè? Just saying. Mm-hmm. Ja.
Dat snap ik, ja. Alhoewel, voetsprings ben je redelijk zeker van, volgens mij. Dat weet ik heel zeker, want als ik uiteindelijk door de vulkaan van met lava is het weggegaan. Ja, precies. Dus die weet ik gewoon 100% zeker. Had je nou nog maar je halvering of je hulplijn? Zeker waar. Denk je dat Jurien het zou weten? Ik denk van niet. Oké. Okay. Want die heeft alleen volgens mij in de Kaap gespeeld nog, in die tijd. Nou ja, dan kun je de Kaap kun je dus al weten, misschien. Ja. Maar ik mag hem niet meer gebruiken, dus dat is lastig. Ja. De Kaap, daar weet ik ook bijna zeker. Er ligt geen lava, maar... Per ik weet, ligt er geen lava. Ik ga je de vraag nog een keer stellen. Om jou te pushen om wel of niet een antwoord te pakken. Je hebt 50.000 euro. Dat is veilig als je gewoon je mond dicht houdt. En je kan voor de 100.000 euro spelen als je deze goed hebt natuurlijk. En anders ben je alles kwijt. In welke stad heeft nooit lava gelegen waar je dood in kon gaan? Dan heb ik het dus niet over haardvuurtjes ergens of een of andere jacuzzi in Mindtopia stad. Is dat A, Industrial, B, Cutraxia, C, Woodsprings of D, De Kaap? Ga je spelen? Of zeg je, ik ga stoppen. Je gaat stoppen? Ja. En je was zo ver. Ik zit te twijfelen. Ja, tussen welke twijfelde? Wat is prima hoor, akkoord. Je gaat stoppen. Maar tussen Industrial en De Kaap zat ik tussen te twijfelen. Want die andere week bijna 100% zeker. Ja, in Woodsprings had je een heel meer. In Cutraxia had je het over een event. Ik denk in de Temples Quest dat daar lava zat. Maar daarom, dat is ook nog een twijfel. Woodsprings is 100% zeker. Daar zat lava. Ja. Maar je houdt het bij 50.000 euro. Je stopt op een juist moment, omdat je niet alles wil weggooien wat je eigenlijk al hebt, zeg maar. Ja, dat heb ik eigenlijk al bijna twee keer gedaan. Door veel risico te nemen. Dan, dus Thomas, wil ik jou bij deze... Ik wil je bij deze feliciteren met 50.000 euro. Zullen wij voor de grap even gaan spelen? Ja, dit is volledig veilig. Ik ben heel benieuwd. Geef je antwoord maar. De K. Antwoord D. Je had 100.000 euro gehad. Als je dit geantwoord had. Want in Industrial had je een autosloperij met aan het einde van de band lava waar je in kon vallen. En er zijn oprecht mensen doodgegaan. Oké. Okay. Oh. En daarnaast, Industrial is trouwens natuurlijk ook opgeblazen met een atoombom. En toen heeft er allemaal lava gelegen, ja, onder andere. Ik maar ik dacht dat er vuur was. Vuur, slimeblocks en ook lavabloks. Maar goed, de autosloperij was goed. En dat jij Cutraxia met dat event wist, wauw. Inderdaad, dat was het Temples Quest event. Een van de allereerste events. Dat je in zo'n tunneltje onder het meer moest zitten en zo. Ik weet het. Ik heb toen echt... Baal je dat je nou geen 100.000 hebt? Ja, ik baal echt heel erg. Oh, ik denk al dat je het respect hebt, want je hebt twee keer echt keihard doorgestreden. Respect voor de kijkers wel. Kijkers thuis, misschien dat we dit over een paar maandjes nog eens een keer gaan doen. Als je het leuk vond, laat even een like achter. Hoeveel van deze dingen wisten jullie oprecht? Laat even in de reactie achter. Waren jullie bij vraag 1, 2 of 3 waarschijnlijk al af geweest? Of hadden jullie die 100k makkelijk natuurlijk zo in je pocket? Thomas, ik heb letterlijk geen 50k hier. Ik ga het vanavond even regelen voor jou. 100 briefjes van de 500. Bedankt voor het meedoen uiteraard. Heel erg goed gespeeld ook. Je had heel veel kennis. Had je het nou maar gedaan, dan had je de allereerste keer had je daadwerkelijk gewonnen. Hoe vet is dat? Mensen, vergeet even te liken, te abonneren. En dan zie ik jullie graag bij de volgende Mindtopia weer. Doeg!